We leven in een samenleving met respect voor normen en waarden. Maar de laatste jaren toch vooral geluidsnormen en waarden. Dankzij minister van Leefmilieu en Cultuur Joke Schouwvliegen. Maar is het een haalbare zaak, die geluidsnorm? Joke Schouwvliegen ging speciaal voor ons naar Pukkelpop. En wij praten met haar via satelliet. Ja, mevrouw Schouwvliegen. Mevrouw... Hey. Schouwvliegen. Ja, hallo. Hallo. Joke? Ah, oh. Sorry, ik had die even opgezet om mezelf te beschermen tegen de te luide muziek van Pukkelpop. Ja. Het lijkt daar vrij rustig. Ligt het festival misschien even stil? Mevrouw Schouwvliegen? Hé? Hey. Oh. Ja. Zei iets, Kathleen? Ah, oh. Het is toch wel even schrikken, hè? Zonder bescherming en die heel luide muziek. Ja, wij horen het niet in de studio. Wij vroegen ons af of het festival misschien even stil lag. Integendeel. Op dit moment is er een heuse topact bezig, de Foo Fighters. Ja, heel luid lijken ze dan toch niet te spelen? Ja, wacht. Maar dat heeft te maken met de wind. Dus als de wind goed ziet, ga je het zeker horen in de studio. Maar ik kan... Zo, nu? Hoor je het niet? Nee, niet echt. Maar bon, de opkomst valt zo te zien ook tegen. Je lijkt daar alleen te staan. Ja, inderdaad. Ik sta hier alleen in een prachtige wei in Sint-Truiden. Maar het schijnt gaat het hier nog gezellig worden. Zei u nu Sint-Truiden? Ja, dat zei ik, ja. Maar ligt Pukkelpop niet in Hasselt? Ja, dat klopt. Maar ik ben hier om de nieuwe geluidsperimeters voor festivals te testen. Wat is dat, zo'n geluidsperimeter? Wel, dat is een nieuwe maatregel die in zal gaan vanaf 1 juni 2013. Het is om de Vlamingen hun gehoor te beschermen, zullen zij verboden worden om dichter dan 20 kilometer bij festivalpodia te komen. Is dat niet erg drastisch? Dat zegt u, mevrouw. Maar ik zie niet anders dan voordelen. Kijk, de mensen die bijvoorbeeld naar de Gentse feesten willen komen, die kunnen daar nog altijd van genieten, maar dan op een veilige afstand in Lokeren. En de mensen die naar de Lokerse feesten willen, mogen dat, maar dan in Gent. Ja, we zijn benieuwd. Bedankt voor het gesprek. Graag gedaan. Ik kan er niet wat over zeggen dat die hond stopt, want er is wel een festival bezig, hè? Da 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 da.